Wat is alles in hy sakke? Newspapers en stuff. Ik heb mijn bag daar en dus dat geeft iets aan niet mijn stem recording. Okay, ek sal die stem rekord nie. Waar toe gaan hy kos nou? Ik ga gewoon voor die girl, die bij jou zijn. Dus Okay. En in die sakke? Maar dan nie. dat is zo'n pierenkoos. Sy gaan mos nou 'n ijskriembak bring. Zij gaan niks brengen, maar die. Kijk eens dan. Wat is jouw naam? Ek is Bradley. Redelijk moet niet met nonsens maken bij jullie. Maar ek gaan dit nie so Ja, sê. jou pak. Okay, Botsie. Maar ons wag vir die foil man. As dit in die foil in. Ek kan ons meer ingaan. En dan gaan die voor. Zij gaan nou die voor brengen. Ze net ook niet draaien. Wat is alles in die trolley in? Hij zak hier in mijn bag. Okay, maar die wielietjies is mos nou net maklik te maak. Kijk, overal van oor die 7 dag met de hart gewoon. Nee, ik moet niet voor mij. Sakke dra. Ik draai niet meer mijn voeten. Ik sniep het.